Welkom bij Vogelen met Limosa. Ik kon dit weekend niet veel op pad, maar ik heb nog wel een paar mooie beelden van de afgelopen weken. Vroege steltlopers die terug zijn in het land, inmiddels alweer een paar weken. En nog een mooie 3D-strandloper aan het strand bij Callantsoog. Dus al met al voldoende om van te genieten. Dus laten we snel gaan kijken. De Grutto, naamgever van mijn bedrijfje Limosa aan het Latijn. Opname van half maart, driftig aan het fourageren, waarschijnlijk naar muggenlarven. Kleurt al een beetje naar de zomer toe, maar deze is nog behoorlijk grijs en bleek in winterkleed. Leuk shot voor het voorjaar. Mooie vogels. Dit is de Tureluur. Een stuk kleiner. En hier zie je hem vliegen en dan zie je mooi die witte achterrand. Dat hebben we nog niet eerder gezien. Heel kenmerkend zit hij tussen de grutto's nu en de kluten, dus dat is lastig. Maar je zag mooi die witte achterrand. En dat is heel kenmerkend en onderscheidt de Tureluur van allerlei andere op hem lijkende steltlopers als de Zwarte Ruiter of zo. Prachtig gespikkeld verenkleed. Wat kortere snavel en je kunt nou heel mooi zien dat hij heel anders fourageert dan de grutto. Beetje wandelen, prikken en niet dat driftige boeren in de modder wat de grutto deed. Heeft natuurlijk ook een veel langere snavel. Hier ook weer. Even een stukje lopen. Boeren op zoek naar iets wat hij waarschijnlijk voelt. Je denkt wel eens dat die snavels hard zijn, maar die zijn heel gevoelig. En die kunnen de geringste bewegingen en trillingen van bodemdiertjes voelen. En dat moet natuurlijk ook, want anders zouden ze alleen maar lukraak prikken. En ik verzeker je, dat doen ze niet. Prachtig vogeltje. Vrij algemene broedvogel in het westen van het land, 20.000 broedpaardjes, maar ook van natte duinvalleien, heiden en vennen. Daar gaat hij. Ja, en dit waren nog wat laatste opnamen van dit schitterende vogeltje. De drieteen strandloper. Precies op de plek waar je hem altijd ziet. Op de overgang van strand naar zee aan de kust. Nou, die zijn nu allemaal richting het noorden aan het gaan, want daar broeden ze. Uiterste noorden. Schitterend. En hier een schitterende veevlucht van koolganzen. Hoor je dat hoge gegak? Heel anders dan van de grauwe ganzen of de brandganzen. Het hoge geluid is kenmerkend van koolganzen. In de ooiboren waren er heel veel. Sfeerplaatje. En tot slot deze kleine mantelmeeuw. Ongeveer op dezelfde plek waar we hem eerder hadden gezien. Aan het zijkanaal C bij Sparendam. Daar zit hij graag. Op zo'n grote dukdalf. Broeden tegenwoordig veel in de stad. En verdedigen dan hun nesten heel fel door met stootvluchten boven je kop te gaan vliegen. Met een hoop geschreeuw. Je schrikt je lepblazer. Nou, dat was hem weer voor deze week. Tot de volgende keer. Dag.